Hoi, leuk dat je kijkt naar deze video. Welkom bij deze boodschappen shoplog. Ik ben Marilisa en ik ga jullie vandaag laten zien wat voor boodschappen ik heb gekocht om een hele week mijn gezin eten te kunnen geven. Nou hebben we een samengesteld gezin en dat betekent dat we begin van de week nog maar twee volwassenen en één kind zijn. Ergens halverwege de week krijgen we daar twee kinderen bij. En van het weekend er dan nog eentje extra. Dus dat is een beetje overzicht van hoeveel eten wij nodig hebben. Deze week heb ik niks gekocht bij de Crisp. Dat is eigenlijk uitzonderlijk. Want eigenlijk bestel ik daar iedere week vooral mijn groenten en mijn fruit. En dan whatever er in de aanbieding is of goedkoper is bij de Crisp zoals bij de Albert Heijn. En dan ga ik op zondagmorgen naar de Albert Heijn en kom op zondagavond de Crisp binnen. Dat is deze week dus anders. Want ik ging mijn boodschappenlijstje uitschrijven. En toen bedacht ik me dat ik een aantal dingen van de Aldi wilde hebben. En dat ik eigenlijk de rest veel makkelijker bij de Albert Heijn kon halen. Omdat ik nooit aan de zoveel boodschappen kwam bij de Crisp voor gratis verzendkosten. Plus dat de meeste dingen die ik nog nodig had, die ik niet bij de Aldi ging halen, bij de Albert Heijn waarschijnlijk goedkoper zouden zijn. Dus wat heb ik gedaan? Ik ben met mijn Albert Heijn app aan door de Aldi gaan lopen. En als ik dan bijvoorbeeld een komkommer zag en ik dacht, hé, dat staat op mijn lijstje, typte ik in komkommer en keek ik waar dat goedkoper was. Als het bij allebei gelijk was, dan ging ik het toch bij de Albert Heijn halen, want dan krijg ik ergens punten. Niet kleiner, niet eerder, niet groter, niet meer. Plus je spaart er ook zegels voor. Ik geloof dat het nu nog voor overspul is of zo. Anyhow, dus dat was mijn redenatie. En zo kwam ik achter bij heel veel dingen. De Aldi niet goedkoper is, zij het zelfs gelijk. En dat als het al iets scheelt, dan is het echt maar een paar cent. Dus, you live, you learn. Dat gezegd hebbende, laat ik eerst zien wat ik wel bij de Aldi heb gehaald. Want niet alles van de Aldi hebben ze ook bij de Albert Heijn. En dan laat ik daarna zien wat ik bij de Albert Heijn heb gekocht voor deze week. Zoals altijd zet ik onderin de beschrijving in wat we per dag gaan eten voor avondeten. En eventueel even snackopties en dat soort dingen. Op dit moment ben ik 1 kilo afgevallen sinds vorige week. Dus dat gaat super goed. Ik heb nog maar 3 keer gesport. Die zoveel. En vandaag moet ik nog een 4e keer. Dus we komen in de flow. We komen er lekker in. Gaat goed. Dus dit is ook een beetje gericht op dat ik gewoon kan blijven afvallen. En mijn kinderen gewoon fatsoenlijk kunnen blijven eten. Dus altijd wil ik jullie vragen deze video een duimpje omhoog te geven. En niet te vergeten te abonneren op mijn kanaal om op de hoogte te blijven van de video's die ik post. En dan gaan we dus beginnen met de boodschappen van de Aldi. Zoals ik zei heb ik echt even gekeken van wat is nu het goedkoopste waar. En dit is wat er dan overblijft. Van heel mijn lijstje. De Jonagold appels die waren echt wel 50% goedkoper voor 1,5 kilo. Dus die heb ik dan maar even bij de Aldi gehaald. Hagelslagmix. Kaasnietsels. Deze hebben ze niet van Albert Heijn eigen merk. Ik geloof dat ze alleen die van Fales hebben. En die vind ik niet lekker. Dit zijn er wel 4. En we zijn op het moment dat ik dit gepland heb met z'n 6. Dus dan hebben we er 2 over. Dus dat komt vast wel goed. Dus dan hebben we dus nu 8. Ja, inderdaad, de bron van eiwitten zijn super lekker. Bijna net zo goed als die van de Jumbo. Die van de Jumbo vind ik lekkerder. Maar ik heb dus geen Jumbo in de buurt. En tegenwoordig vind ik het ook wel fijn om af en toe in de winkel te kijken daarvoor. Ik heb een zoetjes, want dat drinkt mijn moeder in de koffie en de afgelopen paar weken waren die op. En ik dacht, nou, het is toch wel tijd om dat aan te vullen. Zelf gebruiken we het echt gewoon niet. Kip, want we eten een keertje kip met wokgroenten en een keertje iets waar je kip voor nodig hebt. Lasagne is iets wat mijn vriend met zijn dochter gaat eten van de week en dan eet ik zo'n fit chef maaltijd of fit preps. Meal preps, fit preps, maaltijd. Want ik word niet gelukkig van lasagne. Er zit een beetje veel tomaat in, daar krijg ik last van. Ik vind het wel heel erg lekker overigens hoor. Maar ik krijg er altijd een beetje last van. En er zit ontzettend veel koolhydraten in. Dus dat is mij de zonde dan niet waard. Dus dan kunnen hun lekker dit oppeuzelen. Ik weet niet wat jullie zelf doen, maar ik vind een kilo is eigenlijk gewoon voor 2 personen. Ik weet niet hoeveel hierop staat. Ik geloof dat hun zelf zeggen voor meer. Maar I don't know. Dus dat is dan voor hun 2 en dan kunnen we het lekker oppeuzelen. Ik zag deze en dat bracht mij nostalgie. Deze hadden wij vroeger wel eens in het broodrommeltje. En die kregen ook nog wel eens voor tractaties of zo. Dus ik dacht, dit is wel leuk voor in de snacktrommel of onderweg of tussendoor. Met zeg maar 2,5 tiener in huis is dat helemaal niet zo verkeerd om extra snackjes te hebben. Daarom heb ik ook deze meegenomen om te kijken of ze die lekker vonden. Dit is een soort van fake Milky Way-achtig, of niet Milky, van die Lu-koekjes. Dus nou ja, dat gaan we dan eens proberen. Kijk of ze die lekker vinden. Bij de Aldi hebben ze ook deze. Die vind ik echt super lekker van Milsani. Ik geloof dat ze die ook bij de Lidl hebben. Dan hebben ze ook onis Milbona heet het dan. Dus in principe hetzelfde verhaal volgens mij. Het heeft gewoon super veel proteïne.
in een soort van kwarkje. Ik heb de vanille, de aardbei en... Oh, dacht ik niet van boter, het is allebei aardbei. Dus dat weer als extra voorraad. Ik heb nog best wel veel over van vorige week. Toen ik bij de Albert Heijn die persoonlijke bonusbox korting had van melkuniproteïne. Dus het stond een beetje als aanvulling. Luc koekjes, ook als wat sinaasappelsaus. Propte boterhammen, salami en grillworst. En filet américain en kaas. We hebben nu nog wel een half blok kaas. Deze komen we denk ik wel de week mee door. Burger is echt gek op salami. Nou, dat is niet echt salami bij de Aldi. Maar aangezien ze toch eigenlijk salami het lekkerste vindt van de crisp, want die is echt super vers. Dacht ik, dan doen we gewoon echt iets compleet anders en wat goedkoper is. Nou, grillworst even ter afwisseling van alle boterhamworstjes. Nou, filet américain gaat er allemaal in. En dan komen we uit op €50,42 voor dit. Ik vond het eigenlijk even tegenvallen. Maar goed, je hebt ook best wel een aantal dure dingen zoals kaas en zoals die kaasschnitzels en de kip. Dus nou ja, kip is overigens ook goedkoper bij de, bij de Albert Heijn. Dat scheelde €2 voor op een kilo, dus dat is toch wel de moeite waard. En dit is alles van de Albert Heijn. We eten een keertje, ik geloof die kipsnitzels, daar zo, met spinazie à la crème. En het verbaast me dat de spinazie à la crème eigen merk van de Albert Heijn goedkoper was dan het eigen merk van de Aldi. Maar dat is dus wel zo. We eten een keertje aardappel, anders had ik een courgette voor nodig. We eten een keer kip met wokgroenten, want ik heb ontzettend veel van die currypasta's over van de crisp. Dus een grote pak groenten. Kipfiletsnitzels. Deze hebben ze ook bij de Aldi. Die zouden in principe goedkoper zijn. Alleen is er nu dus een stapelkorting. En ik heb er inderdaad al gauw 4, 5 nodig. Dus dan is dat goedkoper. Dus ik heb er lekker 6 gehaald. Komkommertje voor allemaal salades. Ik heb nog een komkommer liggen. Ik heb er zo'n 3 pak mix gedaan. 3 voor €5 met paprikaatjes. 2 keer paprika en 1 keer komkommer. Want we hebben nog best wel veel snoeptomaatjes over. Weer cheddar kaas, want we eten weer een broodje hamburger. Die kinderen vinden dat echt super lekker. Kan ik groot inkopen bij de Sligro, dat scheelt weer heel veel. En ja, dan eten ze tenminste echt even goed. Ik zelf geef hier helemaal niks om, dus dan eet ik waarschijnlijk weer zo'n fit prep meal. Magere melk om voor mijn shakes en voor de boterhammen. Om het brood te bakken heb je ook melk nodig. Even wat beef jerky, ook als tussendoortje voor mezelf denk ik. Hoewel Burks het ook heel erg lekker vind. Crystal Clear, bij het neerzetten zag ik dat ik ook deze heb. Vinden we ook prima. Maar goed, 4 van die. Eieren. Proteïne vanille. Kwark. Ik dacht, oh, dat is wel eens lekker om 's avonds weg te knagen. Niet dat ik daar niet genoeg van heb, maar dat zie ik dan staan. Ik dacht, dat is lekker. Deze 2 als extra aanvulling op wat ik allemaal nog heb staan. Want die vinden die kinderen ook lekker. En super makkelijk voor onderweg als ik in de auto zit. Ik heb nu een hele rare eindtijd dat ik pas rond 1:15 klaar ben met werken. En eerlijk gezegd thuis ben, is het 2 uur. En zeker als ik de kinderen moet ophalen 2:30. Dan is dit gewoon heel handig om even tussendoor te doen. Zodat ik gewoon fatsoenlijk kan gaan eten. Paprikaatjes dus. Roomboter ook voor het brood. Voor de boterhammen. Brood bakken ook. Dus nou hè. Salades voor mijn slavende salades. Een heel pak. Met tonijn, want in tonijn zit ook superveel proteïne. En ik struggle een klein beetje met de tussendoortjes en daarvan van dit soort dingen af te wijken. En ook vanaf de proteïnebars en dat soort dingen. En dit is gewoon een hele grote eiwittenbron. En dat zijn met een klein beetje yoghurt of nou ja, halve nes of zo. Yonaise, hoe je het ook wil noemen. En met een beetje zout en peper kunnen doen op een lucrekje of zo'n luchtige trekker. En dan heb je ook een vrij laag calorieën, hoog eiwitten snack. De tandpasta was bijna op en er was toevallig een aanbieding van in de bonus geloof ik 2 voor 1. Dus even wat meegenomen tot ik een grote verpakking kan vinden. Snackworteltjes ook voor tussendoortjes. Snack Jacks, Thing Thing. En ik zag dat de sultanas ook in de aanbieding waren. Ik geloof 2 nog wel. Ik ga zo eens een bonnetje kijken. Dus ik heb er wat van meegenomen als extra aanvulling. Toen heb ik ook mijn boterhamworst blijkbaar meegepakt. Want omdat ik wil dat lopen, iets anders eten in mijn boterhamborst. Gaat mijn moeder hard, want toch denk ik, oh, ik voel me zo schuldig als ik dat dan niet in huis heb als je dat zo graag wil. Bananen en mandarijnen. En dat was het van de Albert Heijn. En dat was €75,29. Even kijken, wat zou ik zeggen van de sultana's.
Daar leg je nog 1,23 euro vanaf. Dus 75,29 euro. En het andere dat was 5. Dus dat is allemaal, zeg maar, zo bijna 130 euro uitgegeven deze week. Dat vind ik eigenlijk best knap. Want meestal ben ik tussen de 150 en de 200 euro per week aan de boodschappen kwijt. Zeker de afgelopen periode. Dus dat het nu minder is dan dat, vind ik echt een schouderklopje waard. Het was ook omdat we best wel veel dingen al in huis hadden. Maar ook voor mijn gevoel omdat ik heel erg specifiek ben gaan kijken van waar is het goedkoper. Dus dat gaan we volgende week gewoon weer proberen. Dat was het voor deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Als dat zo was, geef deze video een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal om op de hoogte te blijven van de video's die ik post. Als er een video is die je graag wil zien, laat het dan even onder in de reacties weten. En dan kan ik daarmee aan de slag. En dan zie ik je in de volgende video. Bedankt voor het kijken. Doei doeg!